de cultuur is geweldig en de mensen zijn heel erg aardig. En natuurlijk de zon en de zee zijn fantastisch. Maar dat we hier ook nog kunnen zijn terwijl de website Immaterieel Erfgoed Bonaire wordt gelanceerd, vind ik helemaal geweldig. Ik heb het natuurlijk niet helemaal begrepen in het papierment, maar volgens mij heb je al heel erg veel uitleg gegeven over het UNESCO-verdrag in zaken de bescherming van immaterieel erfgoed. Dat immaterieel erfgoed heel erg belangrijk is voor je identiteit. Dat heb ik volgens mij al een paar keer voorbij horen komen. Je immaterieel erfgoed zit in je. Het zit in je hoofd, in je hart, in je handen. Het is kennis, het zijn tradities die je van generatie op generatie doorgeeft en die heel erg belangrijk zijn voor je identiteit. We werken inderdaad sinds 2012 aan het UNESCO-verdrag in Nederland, in het Koninkrijk der Nederlanden. Dus er zijn een hele hoop trainingen geweest, heeft Lilian al verteld. En ja, we werken eigenlijk samen om immaterieel erfgoed in het Koninkrijk zichtbaar te maken. Zichtbaar voor de eigen bewoners in eerste instantie, want immaterieel erfgoed geeft een gevoel van trots, van eigenheid, van saamhorigheid, daar hadden we het eerder ook al even over. En deze website kan daar heel erg aan bijdragen, aan het zichtbaar maken van het immaterieel erfgoed, aan wat er allemaal immaterieel erfgoed is op het eiland, wat er allemaal gebeurt, educatieve programma's die er opgestart zijn al en opgestart gaan worden. Al het werk dat al door Fuikubo gedaan wordt, op het gebied van documentatie en dergelijke. Maar ook in Mangazina di Rei bijvoorbeeld, wat we bezocht hebben, waar heel erg veel aandacht is voor het doorgeven van tradities aan de volgende generatie. We hopen dat deze website daar een bijdrage aan kan leveren. Voor Nederland hebben we al een dergelijke website, immaterieelerfgoed.nl. En vanuit een projectsubsidie van het ministerie van OCMW wordt er momenteel gewerkt door alle 6 eilanden binnen het Koninkrijk aan een website voor immaterieel erfgoed. En ja, met al die websites hopen we ook dat we alles aan elkaar kunnen linken en veel meer verbanden kunnen leggen tussen die verschillende vormen van immaterieel erfgoed binnen het Koninkrijk, die soms heel verschillend zijn, maar soms ook heel erg veel overlap hebben. Heel erg dank dat ik hierbij aanwezig mocht zijn, dat de launch van de website precies in deze week kon vallen dat wij hier op vakantie zijn. Dank aan voor de fijne samenwerking met Lilian, de werkgroep UNESCO Bonaire. De marketeers natuurlijk die in razendsnel tempo deze website hebben gebouwd. En ook alle andere mensen, de vertalers, Fuikubo voor de beelden die allemaal aangeleverd zijn. Ik ben heel erg benieuwd naar de website.